Dus op 12 oktober zijn we naar het mijngebouw in Genk geweest, naar Limburgs ten Delft. En dat was voor mij wel een moment waarvan ik dacht van nu gaan we er volle bak in gaan. Je zag ook andere mensen die bezig waren in hun project. Als je verschillende richtingen hebt, dan ook nog van verschillende scholen, vaak voordat die elkaar kennen is er al een vooroordeel aanwezig. En dan zie je die leerlingen samenkomen. En daar heeft men dan ook wel met die samenkomst van die leerlingen dat eigenlijk die vooroordelen dat gewoon wegvliegt. Je moet hun eigenlijk de weg wijzen van waar ze informatie kunnen halen en hoe ze die informatie moeten interpreteren en gebruiken. En dat is eigenlijk het belangrijkste ook voor de toekomst. Hè. Deze leerlingen zijn heel goed in het opzoeken van de theorie en daar ook kritisch mee omgaan. Ze stellen zich daar echt wel vragen bij. We hadden eigenlijk wel meer verwacht van dit proces eigenlijk. We wouden dan eigenlijk proberen om dit toch af te krijgen, zo goed als, maar dat is eigenlijk niet gelukt. Omdat door het jaar heen zijn er ook bepaalde problemen opgetreden, waardoor we niet de kans hadden om het project helemaal af te maken. Ik vond de creativiteit en de motivatie wel best. Ze stonden helemaal achter het project. Ze wilden er echt wel voor gaan, dus ik denk op dat vlak dat we... Ja, klopt. IW heeft meer het praktische gedeelte gedaan en het ontwerpen. En wiskundewetenschappen heeft de wiskundige manier erachter gevonden hoe water opgewarmd moet worden. Ik vond vooral dat zij echt goed in gang geschoten zijn op het moment dat wij concrete fietsen er hadden, dat ze eigenlijk ook heel goed aanvoelden van we hebben hier echt concrete tastbare zaken. Ja, we hebben tegenslagen gehad in verband met bijvoorbeeld de camera. Dat we die niet op tijd konden bemachtigen. Ook met het slechte weer dat we regelmatig niet konden uitvliegen. En natuurlijk het seizoen om te testen was ook niet ideaal. Samenwerking met de bedrijven verliep eigenlijk vrij goed. Ik moet eerlijk toegeven dat wij in het verleden altijd al heel veel met bedrijven samengewerkt hebben. Een mooie samenwerking is er tot stand gekomen met de PNV, waar dat wij eigenlijk het ontwerp van de elektrische installatie gedaan hebben. Ja, zij kennen de nood aan goede technici. Ze hebben technici nodig en dan zetten zij dikwijls graag die extra stap naar voren om ons te ontvangen. PNV heeft dan het schema aangepast aan de industriële normen van vandaag. En een leerling van ons die daar op stage is gegaan, heeft daar ter plaatse ook de kast volledig gebouwd in samenwerking met de firma dan. Het moeilijkste was gewoon wanneer we die schuinen moesten maken. Hoe lang moet het zijn, hoe schuin en zo. Dat was alleen de moeilijkste van het hele project. Maar verder ging het gewoon makkelijker. Omdat het te kostelijk ging worden, omdat het te veel ging kosten, moesten we één van die drie pakken. Dus één van, ofwel een windmolen daaraan nog bijzetten, ofwel een auto-accu, ofwel zelf opladen of zo. We hebben enkele tegenslagen gehad in de loop van het project. Bijvoorbeeld de controller van onze motor die defect was. We hebben die dan via bepaalde omwegen toch kunnen doen draaien zodat we een testopstelling hadden. Maar eens die controller terug op punt stond, is het project redelijk vlot verlopen. Toen we het grotendeel van het materiaal gekregen, toen hadden we echt zo de moed om aan de slag te gaan met het materiaal. Ja, daarvoor was het eigenlijk, we dachten dat het veel moeilijker zou worden nog. Zo was moeilijk haalbaar dachten we, maar toch, er kwam een moment dat we toch, we dachten van we gaan het toch afkrijgen dit jaar. Tja, we mochten de grond niet onder 0 graden krijgen. En daarom dat we die sensoren hebben geplaatst. En als de sensoren dan 0 graden of rond de 2-3 graden zouden aangeven, moeten we stoppen met het aantrekken van warmte, zodat de grond terug kan opwarmen. We zijn er heel erg op vastgelopen, omdat we wisten dat dat een probleem kon zijn. Dus we hebben er rekening mee gehouden en ze iets verder uit elkaar gezet. Eigenlijk omdat we een beetje te enthousiast waren met het project zijn we er direct ingevlogen en hebben niet altijd de adviezen van de leerkrachten opgevolgd. En zijn we vaker even meer dan 1 keer de fout ingegaan.
Gelukkig hebben de leerkrachten ons er daarna bij geholpen en zitten we nu terug op het goede pad. Een confrontatie met realistische problemen, gelijk aardbevingen die hier gebeurd zijn, hun triggeren met realistische verbruiksenergie, dat de meters zo omhoog gaan, echt zien van probleem en oplossing. En ja, ze zijn enorm gedreven om problemen op te lossen. Hebben we wel de nodige problemen gehad. Ten eerste om het project vakkundig te kunnen opstarten. Het werd zelfs zo erg dat wij op een gegeven moment regelmatig moesten pauzeren om duidelijke instructies te geven, want die mannen die waren zo enthousiast en die wilden daar aan blijven werken. We hebben eigenlijk wel de ondersteuning gehad van RTC om ergens een deftige planning kunnen op te maken. En als we dan kijken dat we met verschillende afdelingen zitten, hebben we daar wel wat problemen mee gehad om uiteindelijk hopelijk toch tot een goed resultaat te komen de 25e mei. We hebben een huis gebouwd met andere klassen. Buiten de IW komen er ook nog andere afdelingen in aanraking met het creëren van het energiehuis. En dan zit je met een hele strakke planning. En dat geeft toch af en toe wel wat, niet conflicten, maar dan moet je goed op elkaar afstemmen. De motivatie en de inspiratie halen we toch uit het feit dat binnen het vak engineering, dat ze daar dus toch op een realistische manier leren om te gaan met tijd, met planningen. Ik vind maar één woord, geweldig. De leerlingen waren zeer zelfredzaam. En het eindresultaat uiteindelijk denk ik wel dat er mag zijn. We zitten nu een week voor de eindpresentatie en we zijn de laatste hand aan het leggen. En ik heb er een goed gevoel in dat het volgende week allemaal zal werken, zal marcheren.